weer bij een futuristische netelvreed dit keer. Want we doeken jong in de toekomst. Deze 3D-printjes maakt je nou een leuk figuur of zo. Maar in de toekomst kunnen we echt gewoon zo'n ding in de keuken verwachten. En dan print je ze uw eigen carbonade. Hoe al dit soort ongelofelijke technieken praat ik aan met trendwatcher Ajit Bakas. En vanzelfs is er ook weer een bekende Fries die pittige vragen krijgt in Roelofs Roulette. Wacht het maar af. Maar we beginnen eerst met een lietsbombardementen op beelden van de Arroene Wieken. Ja, wat er nou achter mij gebeurt met die 3D-printer, daar zijn ze 30 lief van. En ik denk misschien jou ook wel van, dat is pure science fiction. Ken het, besteedt net en dat gebeurt ook net. Toch is het er nou. En als ik jou nog vertel dat wij misschien oer 30 jaar uw eigen vlees kweken, of dat er groente uit een printer komt, zoen je het dan wel, jongen? Trendwatcher Ajit Bakas denkt wel dat het zij is. Zeker in de toekomst oer 30 jaar. Hij schreeuwt er ook in zijn boek The Future of Food. Welkom. We doen het in het Nederlands, hè? Want het is nog niet zo ver dat... Ik versta wel Fries, maar... en ik ken een paar woordjes, maar meer ook niet. Zit een muziekje in het Fries? Nou ja, Heitelon, dat ken ik wel. Want Friesland was voor een derde eigenaar van Suriname. Dus wij zijn ook een beetje Fries. Ja, jou komt uit Suriname. Dus bij de geboorte wat ketchup bijgekomen. Ja, maar het is nog net zo vier dat we ergens een apparaat ontwikkeld hebben... dat er niet een keer een man uit Amsterdam nou... vloeiend Fries praten. Nee, maar er is al een app die gelijk vertaalt. Oh. Dus dan kan je inderdaad, dan kunnen we gewoon, ik spreek Surinaams en jij spreekt Fries. En verstaan elkaar prima. Oké, nou ik beziek je het in het Fries. Dat je zegt van ik snap het net, dan griep je maar in. Ik wil eigenlijk voortdurend maar even de Back to the Future. Huppatee, in dat boek van jou doeken en ik in je hollen. Want je bedenkt alweer aparte dingen hoe het in de toekomst rond zit. Dat vlees en die printer. Ja. Stel je voor, ik zit oer 30 hier maar wat vreun thuis. En het is voorjaar, het is maaitijd en dan je wil eten. En ik heb dus wel een printer, ja? maar ik heb verder geen vlees in huis. Maar ik wil wel een hamburger. Nou kijk, wat ben jij, wat ben ik? Een paar liter water geklutst met een paar miljoen bacteriën. Wat is de koe? Wat is de biefstuk? Wat is een tomaat? Hetzelfde. Water gemengd met bacteriën. Waarom hebben we nog de tussenkomst van die koe nodig voor dat biefstukje? Wat we gaan doen straks, we weten straks precies hoeveel water en hoeveel bacteriën erin zitten. Je klutst je hebt ze in voorraden, in potjes enzovoorts in die printer. En je zegt, ik wil vanavond kipfilet. En ik kom bij jou eten en ik wil een biefstukje. En dat ding print uit dat water en die bacteriën, kweekt die voor jou kipfiletje en voor mij een biefstukje, zonder tussenkomst van de kip of de koe. En dat is een hartstikke mooie manier. Bovendien voegt hij nog wat extra bacteriën toe, zodat we er niet dik van worden. Kijk, als ik te veel vet eet, ik wil hem lekker met veel boter en zo, met romige saus, allemaal lekker. Maar ja, dan word ik dik. Dat moet ik niet hebben. Dus er gaat wat extra bacteriën in, zodat van dat vet wordt gelijk poep gemaakt. Ik word niet dik. Je kunt eten wat je wil, je wordt niet meer dik. Dikke mensen bestaan straks niet meer. Geweldig. Ja, en toen flitst hij wekker. Ja, nee, ze zijn er dus inderdaad al aan het gebeuren. Maar leur je hier echt in? Is dit echt? Ja, ik denk, maar ja, jij interviewde me 6 jaar geleden al over die 3D-printer. Toen zeiden ook mensen, dat kan niet. En nu staat die voor €500 bij de Mediamarkt. Dus het gebeurt wel. En ze zijn nu zover dat ze de 3D-printer gebruiken om van suiker kunstdarmen te maken. Dus stel je voor, iemand krijgt darmkanker, wordt een metertje uitgehaald. Dan kan je een meter nieuwe darm maken van suiker uit die 3D-printer. Ja, en krijg je een nieuw darmpje en klaar. Ja, dus zeggen we aan bij die jongens, want die hebben die 2 3D-printers mooi naam om te testen wat we kennen. Ja, want je zou aan de kindertent uitkomen uiteindelijk. Ja. Nou, dat maar hij wordt al gebruikt om taartjes te maken. Ja, maar ik wil dus als nou je taartjes kan maken, dan kan het biefstukje. Ja, ik wil nou even maar zien naar een persoon, Louis de Finet, die in 1976 nevens mij een filmmaker werd die dit al zei. Dus zeg even. Ja, dit is toch al flink wat lean. In Star Trek zag je het ook al. Ja. Maar ze wisten het toen al dat dit gebeurde zo? Nou ja, kijk,
Die science fiction types die zijn heel creatief en hebben heel veel fantasie. En een aantal dingen komt uit, een aantal dingen niet. Maar in de jaren 60, 70 zag je in Star Trek al eerst de mobiele telefoon. Toen zei iedereen, dat kan niet. De telefoon moet aan een draad vastzitten aan de muur. En toch gebeurde het. Dus vaak is het gewoon fantasie. Maar de mens wil dingen toch realiseren. Ja. En de mens is fantastisch. Een computer heeft nog nooit een mop bedacht. Een computer heeft nog nooit iets creatiefs bedacht. Dat doen wij mensen. Ja. Nou ben je, kom je eigenlijk wel in het Hal van de Leeuw. In Friesland, waar het een soort agrarische activiteit is. Aardappelen, koeien. Jerpels, melk. Meesten, die leeuw je natuurlijk net, hè, zo gauw. Als ze zei van dat kind we hoeven geen kei meer in de grijde te hebben. Nou ja, kijk... Maar wat wil je nou zien die boer zijn die nou gewoon die jerpels teelt? Hoe rent hij eraan zijn bij? Oh ja, nee, maar die krijgt feest. Kijk, het leuke is, die aardappel, daar heeft hij echt feest aan. Wat zien we nu? China stapt over van rijst op aardappelen. Want van 1 hectare aardappelen kun je 4 keer zoveel mensen te eten geven als van 1 hectare rijst. Maar de aardappelplant, die verrot na een tijdje, krijgt allemaal bacteriën. Dus er moeten iedere keer nieuwe pootaardappelen komen. En die komen uit winderige kuststreken als Friesland. Dus diegene in de pootaardappelen, het wordt feest. 1,5 miljard Chinezen straks aan de aardappel. Dit is geweldig. Die worden heel erg rijk. Dus als je nou een paar boeren die staan te doen, is je op tafel nou. Tegelijkertijd ga je ook zien dat je die aardappel gaat manipuleren. Ik was nu bijvoorbeeld, afgelopen maand was ik op vakantie in Peru. De aardappel komt oorspronkelijk uit Peru. Daar hebben ze heel veel aardappelsoorten. Alleen ze importeren de Friese aardappel, omdat je daar friets van kan maken. Van de Peruaanse aardappel kan je geen friets maken, die is te zacht. Maar in de 15e, 16e eeuw hadden de Inca's, die daar vandaan komen, al aardappels en die manipuleerden ze al. Genetische manipulatie. En zij hadden bijvoorbeeld een aardappel voor de soldaten en die manipuleerden ze zodanig dat die effect had van cocaïne. Konden ze allemaal hard vechten en zo. Hartstikke geweldig. En ze hadden een aardappel voor die vrouwen van die soldaten, want die gingen op pad en die moesten vaak maanden op pad. En zij verkrachten geen vrouwen, ze namen hun eigen vrouwen mee, maar ze hadden een aardappel die voorkomt dat ze zwanger werden. Want je kon geen baby's mee op veldtocht. Dat is onhandig. Zo'n grote pil. Ja, dat weet ik niet. Een soort pil, maar in de aardappel. In de 16e eeuw, 500 jaar geleden, konden ze dat al met die aardappel. Jongens, die aardappel heeft een fantastische toekomst. Dus de Friese boeren die zitten in de aardappel, die hebben feest. Ja, maar José zegt in je boek, het wordt aan zijn saffier dat wij in de keuken Lux dan laten hiepen en dan heeft hij een eigen moest doen. Ja, maar dat is voor groenten. Want dat kan niet met aardappelen, dat kan niet met granen. We hebben het uitgerekend. In Amsterdam bijvoorbeeld wonen 700.000 mensen. Als je alle lege kantoren, als je daar kassen van maakt met water en vitamintjes erin en granen daarin kweekt, heb je maar granen voor 2 dagen. Dus met granen kan het niet, met rijst kan het niet, met aardappelen kan het niet. Maar het kan wel met sla, met aardbeien en met andere groenten. Dus wat krijgen we straks? In de stad hebben we in de huizen, ik weet niet of je er een plaatje van hebt, maar heb je in de keuken staat er een kleine kas met water en vitamintjes erin. En dan groeien aardbeien, sla, tomaten, wat dan ook op vers. En dan kun je een beetje tuinieren als stedeling, zonder dat je vuile handen krijgt. Want het is water met vitamintjes. Die techniek is niet nieuw. Die techniek stamt uit de Tweede Wereldoorlog, die door de Amerikaanse soldaten werd ontwikkeld om hun soldaten elke dag vers eten te geven, zonder dat ze het allemaal uit Amerika hoefden te importeren. Ja. En dat komt nu terug voor in de stad. We praten aan zo'n verder. Oer, waarom jou dit eigenlijk bedenkt? Want dit is leuk. Dit is soms naar dienst te bevatten voor gewone mensen. Hoe kan dat nou, een carbonade uit een printer? En ik wil je een vraag stellen. En dan moet je nou een kwart antwoord op jou. Ben je bang? Bang? Voor de toekomst? Nee joh, de toekomst wordt fantastisch. Het wordt een ontzettend leuk. Het wordt geen paradijs. Maar ja, God schaft het paradijs af omdat het dodelijk saai was. We praten aanst over die angst. Want ik ken wel zeggen van jou. Ik heb er wel wat angst voor. 9 miljard mensen naast niet 2030 op de vooruit. Dat vind ik net een pretje. We praten nou en we beginnen nou eerst even naar de printer staan. Oké? Yes. Ja. Ja, de printers, de 3D-printers, dat waard al zijn. Ik moet nou eventjes wat doen natuurlijk, want moet er wel wat officieel uitzien. De jongens die binnen aan de gong, de hele dag al. Gevoel. Moet ik dit opheffen trouwens? Nee, even een bril? Het is ongevaarlijk. Oh, nou dan doe ik die bril. Ja. Ik ga die jas wel aan, dat vind ik wel leuk. Tobias. Daar zit Tobias. Ja. De 3D-printer. De heer Bakas zei, dit is de toekomst. Zou die saus hierin. Hoe vier ben we nou bij die 3D-printer? Nou, we zijn eigenlijk een beetje op het moment waar, zoals Apple ook was. De 3D-printer is niet iets nieuws, dat bestaat al langer. Maar het is nu wel nieuw dat het nu voor consumenten is. Nu kunnen jij en ik deze printer kopen en daar zelf mee aan de slag. Zo ging het met Apple ook, met de computers. En zover zijn we nu. En nu kunnen we prachtige voorwerpen maken. We kunnen glazen maken, zijn waterdicht of vazen. Ja, je kunt er gewoon aan drinken. Van plastic? Biologisch afbreekbaar plastic, kan bij het compost. En die verteert gewoon. Dus op basis van mais, van de reststoffen van de maisproductie, maken we nu
Lego-blokjes en champagneglazen. Ik zeg het, Jim, hebben wat mooi naam. We hebben hem uitgenodigd omdat het ontzettend dreig wie om eigenlijk meestal te vinden in Friesland mooi zo'n printer. Dit is al particulier spul, is dit. Koen, waarom heeft al een mooskaft? Nou, ik heb hem meer aangeschaft voor de hobby, omdat dit een heel mooi project is. Waar je zelf met een heleboel onderdelen je printer maakt. En als die printer klaar is en hij werkt, dan kun je zelf de onderdelen printen voor een volgende printer. Je print maar de 3D-printer en naaiprinter. Maar Ja. zullen we eerst even naar de basistechniek in? Ik zeg een triet. Ja. Ik zeg hier, lees het maar uit. Wat doet hoe werkt het? Hij staat nu stil en Ja. daarmee kan ik mooi laten zien. Deze draad is 3 mm dik en die wordt hier naar beneden geduwd. En hier is een heel klein kopje met in dit geval een gaatje van 0,5 mm. En als ik hem zo aanzet, Ja? dan komt er een heel dun draadje uit. Een soort van vistriet is het haast, hè? Ja, zo dun is het. En dat wordt neergelegd zo in rijtjes en laagjes, zodat het één object vormt. Ja, en want ik zeg hier nou wat lezen, wat heeft dan maken? Dat is een embleemke van Us, van Omroep Friesland. van logo. Omroep Friesland. En dat is dus oer hinne gong maar dit apparaat. Ja, dit zijn, hier is hij ietsje groter. En dit zijn een 15 laagjes. En als je meer laagjes met andere vormen hebt, dan kan het dus zo groot worden. Hè, dat je een heel object hebt. En Tobias, waar maken ze het zelf voor? Wat vies nou echt? Dan zou je zeggen, daarom heb ik hem onskaft. Dat vind ik leuk. Omdat het een prachtige toepassing is om met biologisch afbreekbaar plastic te maken. Maar je kan maken wat je wil. Ik kan oorbellen voor mijn vriendin maken. Ik kan, als ik op bezoek kom, kan er champagneglazen maken. Maar ook als ik iets laat vallen van plastic en er breekt een hoekje af, dan teken ik precies het hoekje wat ik nodig heb. Print ik uit en zo repareer ik mijn scheerapparaat bijvoorbeeld. Dat kan. Dit is een voorbeeld wat je er hebben van Koen. Dit is een tramrails of een truinrailsje van IKEA. Dan heb ik met het cijfer in litten. Er zit net een eindpunt on. Dus Die heb ik zelf geprint. Op internet heeft iemand het eindpuntje gemaakt. Ik heb hem gedownload. En mijn computer die stuurt het naar de printer. Nou, en 3 kwartier later heb ik een aanpassing voor het speelgoed. Wat ik niet zo kan kopen. Of in ieder geval niet in 3 kwartier. Nou, leuk spelerding. De Waardzaal, dit is het begin van de derde revolutie, industriële revolutie. Wist dat eens maar die stelling? Nou, ik denk niet dat je er alles mee kan en zal gaan doen. Ik denk dat het heel mooi is voor prototypen, voor kleine voorwerpjes die je nodig hebt, snel. Maar de biefstuk zie ik er nog niet zo snel uitkomen. Ook omdat je... 2030 echt net? Nou, ik zou het niet zo prettig vinden als mijn speelgoed en mijn biefstuk allemaal uit hetzelfde apparaat komt. Dat klinkt niet heel smakelijk. En Tobias, de Wutsign, dat is een hype. Hè? Elke die maakt nou zo'n 3D-printer. De printer vervangt daar de gewone printer voor papier. Hoe vier ben we daar nou mee? Nou, het is nog niet het moment dat iedereen zo'n printer heeft, maar iedereen kan hem nu kopen. Wat meneer ook zegt, we kunnen hem nu bij de Mediamarkt een printer kopen. En er zijn ook printers zo groot als een zeecontainer die nu stoelen en tafels kunnen printen. Dus ik geloof wel degelijk dat wij onderdelen kunnen maken om een huis te printen. Nu printen we met plastic, maar je kunt ook met metaal kunnen we ook printen. We kunnen ook printen met cement. Nou, en dan kunnen we al een huis of een tent, dat geloof ik zeker dat er binnen 5 jaar een geprint huis staat. En wat hebben wij daar dan nog? We kunnen het nu zelf maken. We hoeven nu niet, ons speelgoed bijvoorbeeld wordt nu heel vaak in China gemaakt. Hoeft niet meer. Ik heb hier nu vanmiddag een Lego blokje uitgeprint. Kan ik zelf doen, hoeft niet meer ver weg gemaakt te worden. En dan hoef ik niet meer naar de winkel. Kan ik ook allemaal zelf. En als ik een Lego blokje nu met 8 puntjes wil, dan heb ik deze. Maar ik kan hem ook speciaal maken naar mijn eigen wens, zo lang of zo breed als ik hem zelf wil. En daar zit wel de toekomst in, dat ik precies kan maken wat ik zelf wil. Dat ik dus een basisvorm neem en die kan uitbreiden naar mijn eigen wens. Het is dus nog net zo vier dat we steeds kunnen, hoe een peren dan hel ik er een biefstuk uit. Dan heeft wel wat makken voor u. Een ananas. Ik heb dus een ananas voor de heer Bakas. En ik heb zelfs nog een appel meegenomen. En ik kon het niet laten om er vast een hapje uit te nemen. Maar
Zover zijn we dus al wel. Okay. Heren, bedankt voor de demonstratie. Ik wil aanzien wat je me maatje, want er komt nog een mooi stukje uit, hè, van de logo van Omroep Friesland. Helemaal perfect, toch? Nou, helaas laat hij het nu even afweten. Ja, dat heb ik met techniek. Dat heb je met techniek. Zeker techniek die nog een beetje in de kinderschoenen staat. Maar het plan was om zo'n logo uit te draaien. En Tobias, die kan wel van alles. Tobias, dan maak ik stand toch even. Dan printen wij hem uit. Okay, komt helemaal goed. Hier, 10 gedaan. Hier nog even verder. Ja, Bakas, ik doe dit ding u trouwens. Ja, die doktersjas, dat was leuk bedacht, maar het is wel ontzettend warm. Ja, ze spreken tegen, hè? Nou ja, ze denken nog niet dat het gaat gebeuren. De eerste foodprinter staat op de Universiteit Wageningen. Die print kaas. Het zijn overigens niet dezelfde printers als deze, want hij gebruikt andere ingrediënten. Ja, dit is plastic. Dit is plastic, dus je krijgt er straks verschillende in huis. Eentje voor eten, eentje ander voor je speelgoed en wat dan ook. Want hij gebruikt als ingrediënten iets anders. Hij gebruikt water, bacteriën en zulke kleine beestjes dat zelfs Leni het hart er geen medelijden mee kan hebben. Dus er zal nooit een stille tocht voor die bacteriën komen. Maar in Wageningen staat nu de eerste die kaas maakt. Niet te vreten overigens, maar dat komt later wel goed. En op de universiteit in Eindhoven staat nu de eerste die vlees maakt. Kost €200.000, maar dan heb je al wel wat. Maar het interessante... Ja, nee, ik onderbrek jou eventjes, maar alle respect, want ik stelde natuurlijk een vraag. Oere angst. Maar, oh, je hebt angst, ja. Heeft u kinderen? Nee, ik heb kunst. Dat is goedkoper. Nou, dus ik heb ben. Ja. Ik denk wel eens van, wat voor verhaal komen die jongens van mij? En daar zit wel een soort angst. En ik verneem het ook om je heen. En heel veel mensen denken, ja, wat gebeurt er met de verhaal? Hoe saffelen hier, aan de saffelen mensen, ik weet niet. Je bent dus nooit bang voor dat het misgaat? Is dat net de basis van dit boek? Nee, kijk, ik ben voor dit boek rondgegaan in de hele branche. Ik ben gaan praten met boeren, met de Universiteit Wageningen, met iedereen, alles bij elkaar te brengen. Elke dag, als wij vanavond naar bed gaan, zijn er 220.000 nieuwe mensen bijgekomen. Dus nieuwe baby's, minus het aantal overledenen, netto, elke dag. Die mensen moeten eten. Goed, gezond, want we moeten niet te dik worden en wat dan ook. We moeten dat op een manier verzinnen dat dat kan, zonder dat we de natuur en de aarde allemaal kapot maken. En als we te overbevolkt worden, krijgen we oorlog. Dan gaan mensen vechten. Dat hebben we eerder gezien, dus dat moeten we niet hebben. Nu zijn er een paar dingen die spelen. Om te beginnen, als we op andere manieren eten gaan verbouwen en minder weggooien, want we gooien elke dag de helft weg. Ja, dat was vandaag ook in het nieuws. Maar in India hetzelfde. De helft van het eten wordt weggegooid. Ga daar eens mee slimmer mee spelen. Een van de dingen, Shell zegt bijvoorbeeld, we gaan straks van eten in de eindfase gaan we hergebruiken en dan gaan we opnieuw eten van printen. Wordt opnieuw verwarmd en gedaan en dan kan het. En dus is dat prima te doen. Het tweede is dat de NASA zegt dat we binnen 5 jaar minstens 1 planeet ontdekken die net is als de aarde. Dus de overbevolking jagen we daar naartoe. Ja. Als Friesland dat gaat koloniseren, wordt dat nieuw Friesland. Ja. Maar ik zag in het boek, u haalt van allerlei onderzoeken van grote bedrijven bij elkaar. Ja. Maar waarom moeten we u geloven? Waarom zouden we dat doen? Zeker als nuchtere Fries. Nou ja, als nuchtere Fries. Kijk, wat je ziet is dat gemiddeld, want ik schrijf deze boeken al wat langer, gemiddeld 80% uitkomt. Er zit een foutmarge van wat Joost zei. Ja, er zit ongeveer een foutmarge in van 20%. Maar gemiddeld komt van de afgelopen 20 jaar 80% Wat is net uitgekomen? Wat zeg je? Wat is niet uitgekomen? Nou, ik had bijvoorbeeld voorspeld dat de nieuwe paus, dat deze paus uit Zuid-Amerika of Azië zou komen, omdat er groeimarkten zijn. Maar het werd een Duitser. Dus dat is... Er was 1 stemverschil met de kardinaal van Buenos Aires. Dus het gaat bijna goed. Maar mijn vrienden bij de KRO zeggen, je had het fout. Nou, zo zijn er dat soort dingen. En ook de tijd. Hè. Ik had bijvoorbeeld toch gedacht dat een aantal dingen veel sneller zouden gaan. Kijk, bijvoorbeeld de koeien in Nederland poepen bij elkaar elke dag zoveel dat je er biogas van kan maken, zodat alle huishoudens daarop kunnen draaien. Dat weten we al 10 jaar. Dus ik denk, al de boeren uit Friesland en wat dan ook, die gaan onmiddellijk aan de slag met die koeienpoep, slopen die lelijke windmolens. En Friesland wordt eindelijk weer mooi en windmolenvrij. En we gaan met de koeienpoep. Dat doen ze niet. Nee. En terwijl dat echt een goede business case is, je kunt er veel meer aan verdienen. En ik denk de mensen in de huishouden, die zijn al lang blij als ze gratis of heel goedkoop energie krijgen van biogas uit de koeienpoep. Ja. Dus ik zou zeggen, begin daar morgen mee. Nou de boodschap, de conclusie eigenlijk van dit boek, want we moeten Pieter nog afronden. Wat wil Ajit Bakash dat wij verhoren? Nou, de toekomst van dit boek is, en ik heb dus gepraat met insiders uit de foodindustrie, ook HZPC, de aardappelontwikkelaar uit Friesland, de koeienmensen, iedereen. En outsiders, ook gekke mensen van buiten, alles bij elkaar gebracht. De toekomst is dat aan de ene kant we super-industriële landbouw gaan krijgen. Echt
echt nog industriëler dan nu. En aan de andere kant krijgen we een kleine markt, organic, biologisch, voor de mensen die bereid zijn daar extra voor te betalen. Van kleine boeren, kleine oplagen. Dat zijn de twee markten die gebeuren. En we zijn heel goed in staat om zelfs 24 miljard mensen te eten te geven als het nodig is, zonder één boom te kappen in het Amazonewoud. Ja, en jou sliepen lekker, alle nachten. En we slapen allemaal heel erg lekker. Oké, komt er ook een halve sterren toch, 2013? Ja, daar weet ik niks van. De zwarte mensen en de schaatsen... Dat vind ik te makkelijk. Dat gaat niet. Dat vind ik te makkelijk. Bedankt. Alsjeblieft. Mooi dat je hier komen wonen. Ja, de boeken hier die het voor u lezen, daar verlot je ook nog een paar van op Facebook. Dat binnen 5. The Future of Food heet. Die gaan dan even naar facebook.com. En dan /neetopvreed. Vind u zijn pagina leuk, dus even een tomke erbij. En dan zie je wij, of dan pikken wij de 4 mensen uit. En dat maakt je wel vaar. Tak om wie vreed van. En dan krijg je de boeken. Ja, aanstaande minuut omdenken van een opmerkelijk retreat-evenement. En dan heb ik het net over het EK Allround op Jervin, maar het WK Kluun in Grauw. En nevens mij zeg ik krijg al dat de mystery guest aanstaan al klaar zit. Dus daar beginnen we nou ook al te reden. En ik zeg natuurlijk even wat die 3D-printers maken even. Maar nou eerst de mystery guest. Ik zal eens even zien in het publiek. Misschien kun je hier een vraag stellen. Ben je toch wel weten van waar dit is? Wil je over een vraag stellen? Ben je een vrouw? Ja. Dat is weer makkelijker. Komt u naar wat? Nee. Dat is een hele directe vraag. Ik ga even naar de andere kant van het... Hier zitten nog wel wat mannen en vrouwen die het misschien wat weten. Heb je nog een vraag? Ben je een sporter? Nee. Zit je al in de politiek? Nee. Nog een vraag? Had ze zelf een bedrijf? Ja. Zit je in de mode? Nee. Nog een vraag? Horeca? Nee. Zit je al in de muziek? Ja. Ik heb geen idee. Even denken, ben je... Oh, wacht eens even. Hey, zit je ook wel eens op een haventje? Ja. Is dit Mink? Ja. Ja! Nou zeg ik het. Ja, havenmeester. Ja. Dat wil het nou. Ja. Die zie ik net verwachten. Nou, ik had net verwacht dat ze snel werd. Zo is het. Welkom. Kom verder, pof op de bank. Ja, de havenmaster. Ik nog. In de muziek en de havenmaster. Ja, de mooiste wat in het hoekje. Dan maar zomaar even weer te hoesten. Ja, zo plof maar even wat naar mij toe. Gezellig. Nou, leuk dat is de best. Ja. Mensen Knut Grauw. Kist er wat? Dat bootje vaders al hier, hè? Ja, er zitten wel wat boordjevaders tussen. Goed zien, ja. Nou ja, nou dat... Zo volle meester. Aas maar de borrel wel even. Ja, vast. Ja. Ja, de wereld in maar iets. Hey, misschien maar we het geheugen even opfrissen van de mensen. Dit is het roulette-ding, hè? Want ik weet dus echt net als je kamst. Dus ik heb vragen binnen betocht. Ja. Dan moest er een slinger om Jan. De witte vraag is een maatschappelijke vraag. Die reden is een persoonlijke vraag. En die joker, dat ben ik met het kopje. Ja. Dat is wat een gramietige vraag of een pittig vraagje. Oh, pittig. Dus en dan maar zelf draaien. Dan heeft het lot in je eigen hand. Oké, nou dan gaan we. Oeh, nou een reden. Ja. Het begint voor dadelijk pittig. Wat is liever, een one-night stand of een vaste relatie? Een vaste relatie. Is nooit een Vind je dat vreemd? Nou, nee. Just me op. Hallo, ik moet eventjes die... ik ben net hoesto. Ben je al lang getrouwd? Ik ben net getrouwd. Ik ben ook net samen. Ik ben alleenstaand moeder, maar ik heb wat een verblijf hier en daar, steeds maar. Maar wel vast, ja. Maar heeft je ooit wel eens een one-night stand gehad? Jawel. Nee, niks ja. van? Nee. Waarom net? Nou, dat ging gepaard met een drank. En dat is dom. Ja? Eigenlijk, ja. Nou, achteraf denk ik dat is dom. Toen ging het misschien wel leuk, maar eigenlijk is er en hoe niks had wie over. toen? God. Nou, 21, 24, 26. Gewoon een beetje te volle dronken. Ja, dat doe ik nou wel eens. Maar net meer in excessen, steeds maar. Maar dan gaat het dus nooit een man bij de hoes. Nee. Een verste man. Dus, maar Nou wel, ja. Maar de wens dus ik ben je alleenig, ja. Ja. Waarom was het bij hem samenwennen dan? Dat wil ik wel, alleen in de gelegenheid moet alleen nog even komen. Oh, Dat zit er vast wel om te komen binnenkort. Ik krijg er wat warm van al dit Ja, dat was toch wel weer samen mee dan. Nou, het zou wel gezellig wezen. Ja, dat denk ik echt wel. Ja, nou, ik weet, de wens is op haven zijn. De jongste soort natuurlijk. Ja. Kind man wil maar daar leven? Oei.
Ik denk net dat dat makkelijk is, inderdaad. Ja, ik denk ervan uit wat voor man het is. Hè? Ik ben wel boen om mijn eigen vrijheden. Maar als een man heeft die dat ik snapt, dan is dat oké. Maar als een man heeft die hun graag afhankelijk vielen, of graag misschien onbewust, dan ben ik een hele moeilijke. Dat is misschien ballen, moes. Ja, ik betrap me er wel op hoe ouder dat ik wil, hoe zwaarzamer dat ik eigenlijk toch wel ben. Dus ik van mijn partner dan. Oké, dus die krijgt nog wat. Die krijgt nog wat. Uit je bij elkaar komen. Ja, die krijgt een heel mooi leven. Net daar hetzelfde. Zullen we draaien? Ja. Misschien krijgen we het oren heel wat hoors nog. De muziek, ik weet het. Ja, ik ben bedankt. Een beetje een Leljan, hè, dat ding. Oh, met de hudder? Nou, nee, dat is ook wel mooi. Die reden vraag. Weer een reden vraag? Leuk, ja. Vind zelfs net dat soms wat te grof in de moeilijk is. Net betacht zei, dus correct? Nee. Ja. Ja? Ja, dat ben ik. Wat dan? Ja, ik flapper soms dingen uit en denk, oh my god, waarom mag dat nou zijn? Hier dat net al was kind. Maar ja, dan is er al uit. Is het een voorbeeld? Ja, kom op. Je hebt een legio, nee, denk hier, ik. even een mooie. Even een gênante misschien. Ik weet nog wel, we hebben een keer in een festival spelen, met de band Mink toen nog. En toen op Green Ster wie dat. Een hartstikke leuk festival trouwens. En daar, toen weer de gitarist, Peter Krako, die is een vrouw wie krek bevallen. Die deed of 2 dagen daarvoor. En toen zei ik van, nou oké, we ben je wel, maar in een uitgedunde bezetting. We ben maar een stand-in gitarist of een vervanger voor Peter. Ja, belachelijk eigenlijk, want ze is toch al bevallen, dus hier ik wil wijzen kind. Nou ja. En dat zei de toch? Ja. Oh, daar is geen begrip voor. Jawel, maar ja, ja, tuurlijk wel. Ik ben toch zelf, ik ben. Ja. Maar ja, de kietel zijn en toen dacht ik later, oh, dat ik beter net zei zijn kind. Dat is wel heel stom. Maar ik zei het mij een lach. Maar die Gruttenbeck heeft hij wel ergens gebracht. Ja. Ze willen die graag zien op televisie, best een leuke prater, op radio. Ja. En dan was hij volgens mij flinke roerenkin als er op die havens is. Ja, dan maakt de snaters en dan goed hiepen. Dat is tevens ook wel eens mijn valkuil, hè, natuurlijk. Dat weet ik ook dat zij is. Heb je het wel eens mis op die haven? Nou ja, dat mensen het net hier eens binnen mij hoe ze dan misschien te wut stiers. Maar ik ben er wel van het zorgen dat als je direct binnen, maar wel mijn mate van fatsoenlijkheid, dan kom je wel het vierste. Ik hou net van achternaai gebazel. Ze is het me maar gewoon. Ik kom naar mijn thuis, is het me. En ze krijgen altijd een eerlijk antwoord. En dat hoop ik dat de mensen dat ook van mij verwachten. Ja, what you see is what you get. Ja, nou, duidelijk. Nou, draai nog maar een keer. No draai ik hudder. Ja, maar ja, nee? Soms komt hij altijd op de joker. Uiteindelijk komt hij vast wel eens een keer op de joker. Zo. Nou, Riet. Zullen we nog een vraag doen voor de smaak? De joker. Ja. Waar ging die laatste ruzie over? Oh. Mijn laatste ruzie? Net die van Juste Jong, maar die van de Moon. Ik heb geen ruzie gehad van de Moon. Nee, ik zei het maar wat. Of is het net zo vaak spul? Nee. God zeg. Mijn laatste ruzie, ja, echt ruzie. Wat is ruzie? Een discussie, ik bedoel misschien? Ja, ik weet het. Nou ja, als het ook geen antwoord heeft, dan pak ik een oor. Nee, dat kan ik net bedenken. Dan pak ik een oor, oké. Ik heb net een klein oer mannelijke aandacht. Zit je, het gaat wel heel erg die kant uit. Dat is wel minder. Ja? Ja, ik merk wel dat ik ouder word. Ik dacht het vanmiddag nog. Ja, nou, soms vind ik dat wel jammer. Nou, ja. Ze fluiten net met Hardy. Nee, net hoor. Nee. Dat ik denk van, wist, ik ben nu 42. Ik wil wel, ik heb nog het gevoel dat ik 24 ben. Snapt? Mm-hmm. Maar ja, dat snap ik, ja. Dat is een geen reële gedachte. Dus die types, zeg maar de jongens van 24, 26 tot 30, iets ouder, er zijn soms best hele leuke jonkies bij. Dan denk ik, nou, die zeggen gewoon Joodsje in me. Ja, nou ja, dus die hele chance en die hele show er al. En ook krijg ik wat van die uitzakte maar dat, types die... Ja? Ja, die krijgt nog achter die jongen. Minke, dat is heel lief, maar hartig geweest. Bedankt. Want het zit erop. Ik moet nog even zien wat die man maken hebben met die 3D-printer. Oh, Eden of zo, toch? Ja, dat zit er nou net in. Oh. Zoet wat voor die wezens aan printen? Ja. Ja?
Kies er een mooie man uit, Maatje, misschien. Nee, maar ik kan een hele mooie man. Oké, hey, bedankt. Ja, Nog graag. maar even- Ja, nog ik maar blijf even zitten. Ja. Ja, dus die 3D-printer. En naast natuurlijk de minuut heb ik nog. Nou is het even de 3D-printer. Ja, heren, het komt een beetje mis, hè? Ja. Badij. Ja, dat kan gebeuren. Het Maar is, heeft het toch wat mak of net? Want ik wil nou even een resultaat. ja. Nou, die hebben krekkels, jongen. Die hebben ja, maar deze komt net uit die printer. Ja. En dat Wat is is een, het? een armband. Nou, Mink. Verdij. Oh, dat is leuk. Dat is leuk, hè? Ja. Wat kost het? Om te uit zien? Om te maken? Nou, een paar cent. Oh, nou, dat is Dat valt reuze mee. Dus je weet, Je kan er wel op een meer van maken. je weet wat je weggeeft. Hey, jongens, dit is dus de takkomst in. Dat wordt u beloofd. En Jim gaat verder. En je print aan zo mooi dissen. Weer een grutteren. En weer een grutteren. En Ja. weer een grutteren. Een betere die het wel doet. En dan hoe je hem nooit meer naar de winkel te. Dat kan, wie weet. Denk je En we kunnen er de mooiste dingen mee maken, zeker. Ik denk eerder dat er kleine aanvullingen zijn van dingetjes die je eventjes niet hebt. Daar denk ik dat daar de toekomst in zit. Nou, bedankt dat wij even Jim mochten in Back to the Future eigenlijk. Hè? Maar ja, tegen. Geen dank. En nou het WK Kluun. Daar komt hij aan. Get aan de kant, meisje. Marcel. Hoi, goedemiddag. Ja, het is maar een lietstikje, maar toch knap. Ja, Goeie het is, techniek. de techniek is er wel. Mensen kunnen op les bij ons. Het is het welbekende stamtafelverhaal. Wat nu het officieuze wereldkampioenschap Klunen in Grauw is ontstaan. De minuut die begint. Vertel, wat is er te beleven in Grauw? Nou, wat er in Grauw te beleven is. We hebben in het oude Grauw een baan van ruim 700 meter aangebracht. Met verschillende struikelpunten, waaronder het brugje van Bartlehem. De Sneke Waterpoort. En dan we hebben nog een gang gecreëerd waar ijs is. Waar mensen ook nog kunnen proberen over te schaatsen. Klaas Jansma gaat het hele verhaal aan elkaar praten. We hebben rayonhoofden die stempelposten bemannen. Dus we moeten ook nog langs 5 stempelposten heen. En wat mensen daar kunnen winnen is €250 aan cashgeld, €250 aan waardebonnen en een jaar lang gratis snert. En voor de kinderen hebben we daar nog waardebonnen voor. En voor de kinderen is er ook nog een snert of een pakket voor verjaardagen waar ze gratis worst en dergelijke aan de nog vriendjes kunnen voor geven. een website. www.wkklunen.nl om je op te geven. We hebben nog 60 tot 70 mensen nodig. Oké, tegen dank. Hartstikke mooi. En succes ermee. Ja, nou maar hopen dat het net begint te vriezen en dat het Piet Paulusma us wel vast zijn. Dus misschien hebben we tak weekend wel een hele mooie uitsturing. Of misschien een halve sterren toch? Nou, ik wil het nog net zeggen. Wil je nog een minuut zien voor een oproep? Mail dan even naar neetopvreed@omroepfriesland.nl. Dan wie dit neemt, of het nijweekend vreed.